1-0. Altijd 1-8. 2-1 links. Shot Andrei. Altijd 2-11. Mooi. Onderling. 3-1 links. Altijd 3-11. Altijd 4-3. Drukbal. 5-3 links. Altijd 4-5. Links. Mooi Andrei. Aan tijd 6-5. Mooi. 7-5. Oh. 7-6. 8-6. Aan tijd 7-8. Aan tijd 9-7. Aan tijd 8-7. 8-9, sorry. Links. Team 9. Katse. Katse. Aan het eind 10-11. Oh, Andrei. 11-10.
elk. Goeie Ronnie. Partij 12-11. Elk. Partij 13-12. Game ball. Oh shit! Hij zoekt gewoon. Game. Hij was een boy. Kijk. Partij 1-0. Langs. Mooi. Double. Mooi André. Partij 1-2. Partij 3-1. Mooi André. Partij 2-3. Vier 2. Vijf 2 langs. Zes 2. Lele. Oh, Mooi André. Partij 3-6. Partij 7-3. Vier 7. Partij. Mooi Dien. 5-7.
6-7 rechts. Tijd 8-6. André. Aan het eind 7-8. André. 8-11 links. Oh, mooi. Negen 8 rechts. Oh, Aan het eind 9-11. Tien 9 game ball. Aan het eind 10-11. ja. Aan het eind 11-10 game ball. You know. You know that. You know. Oh, mooi. Double. Aan het eind 1-3. Oh, Tijd 4-1. 4-1. Vijf 1. Zes 1. Zeven 1.
8-1. Nog 1 rechts. Mooi André. Hand uit 2-9. Drie 9. Hand uit 10-3. Game ball. Hand uit 14. Game ball. Ja, 15 links. Oh, mooi André. 16. Game ball. Seventeen, game ball. Mooi André. Hand uit, 1 out. Hand uit, 2-1. Oh, shot. Hand uit, 2 out. Drie 2. Oh, mooi team. 4-2. Vijf 2. Mooi André. Double. Zes 2. Mooi Zeven 2 André. lunch. Kom Evelina. Mooi André. 8-2. Ja. Katsen. Hand uit. 3-8. Ja. Ja. Vier 8.
8. Mooi. Weer Nelly. Mooi André. Aan het eind 9-5. Kom maar, we die nou. Kom maar, we die nou. Ja. Alleen dat is mooi. 10-5 Lums. Game. Mooi, André. Game. Aan het eind 1-0. Weer 0. Mooi André. Aan het eind 1-2. Aan het eind 3-1. Oh, mooi André. Aan het eind 2-3. Aan het eind 4-2. Double. Double Ben. Mooi André. Aan het eind 3-4. Mooi. 4-11 links. Oh, Mooi, André. 5-4. Aan het eind 5-11. Kom je, André. oh
turn. Aan het eind 6-5. Aan het eind 6-11. Katse. Bietjie hoor. Aan het eind 7-6. Kom. 8-6 links. Nee, 7. Sorry, 7-11 aan het eind. Sorry, 7. Sorry, mijn fout. 7-11. Julle twee moet my aartie laat staan. Acht, 7 links. Negen, 7. Kom je André? Katse. 8, 9. Hand uit. Hey. Out of court. Belina, vat hem terug. Kom. 9, 11. Aan het eind 10, 9. Match point. Rare shot. Mooi André, kom, kom. Aan het eind 10, 11. Oh, shot. Kom je André? Kom je André? 11, 10.